Dit is mevrouw De Vries. 96 jaar met van binnen nog steeds dezelfde dromen, onzekerheden, talenten en karaktereigenschappen als toen ze jong was. Ook wanneer je 96 wordt wil je graag nog van betekenis zijn, zoals je dat je hele leven bent geweest, in verschillende rollen. Zo stond mevrouw De Vries jarenlang achter de bar in een café in Amsterdam. In hetzelfde woonzorgcentrum van Amstelring treffen we Freddy aan. Hij kan zijn draai maar slecht vinden sinds zijn vrouw is overleden en lijkt steeds meer in zichzelf te keren. En dit is Aisha. Ze is zorgmedewerker en werkt volgens de methodiek van betekenisvolle rollen. Om cliënten echt te leren kennen stelt ze open vragen en vraagt ze ook heel vaak door. Zo ontdekt Aisha dat mevrouw De Vries eigenlijk meer een soort maatschappelijk werker achter de bar was. Ze vond het heerlijk om naar haar gasten te luisteren, vertrouwen te krijgen en met hen in gesprek te zijn. Kortom, er voor hen te zijn. Als Aisha merkt dat Freddy klaagt dat hij iemand mist om mee te praten, besluit ze om mevrouw De Vries aan hem voor te stellen. En wat blijkt? Het klikt. En dat niet alleen, ze knappen er beide van op. Hoewel mevrouw De Vries door haar gezondheid geen biertjes meer kan tappen, biedt ze nog steeds een geweldig luisterend oor. Aisha heeft door goed te luisteren een betekenisvolle rol voor mevrouw De Vries gevonden. En ze is zelf van betekenis geweest voor beide. Precies de reden waarom ze ooit voor de zorg heeft gekozen. Benieuwd geworden? Kijk dan eens op betekenisvollerollen.nl of op amstelring.nl.